mijn kleding trouwens. Ik ben uitgedoucht en zo. En dan doe ik meestal badjes en zo aan. Dus ja. Ik heb vandaag een pakketje aangekregen. En dan ga ik nu unboxen samen met jullie. Oké, wacht. Ik ben ervoor. Ja, sorry als je mijn hoofd niet helemaal ziet. Oké, dit is dus het pakketje. Ik ga nog wat unboxing video's maken, maar dit was het eerste pakketje. Wat ik vandaag heb binnengekregen. Morgen ga ik ook nog een pakketje binnen. En 8 februari nog één. Maar nee, geen. Oké, ik ga hem nu proberen open te knippen. Er zit zo'n lijn om dat open te maken. Ik heb tenminste doen. Wat een geklusser. Ik weet niet meer wat er is, wat er vandaag kwam. Ja, het gaat los. Oké, ik ga gewoon scheuren. Ik denk dat het gewoon veel sneller gaat. Sorry mensen. Oké, we gaan wel aan deze kant beginnen. Ja, het werkt. Oké, ja. Ja, oké. Er zit nog een doos in. Kijk, ik ga laten zien. Zo ziet het er nu uit. Ik ga het hier even uithalen. Ik heb het al gezien. Ik ga dat nu laten zien. Dus op internet kwam er een reactie dat het stonk, maar ik heb al nog een andere besteld. Oh my god. Ja, als het gewoon zo. Dit ruikt niet vies. Oké, we gaan het even knippen. Kijk eens wat weg. Weet iedereen wat het is? Dit is een Mood Octopus. En dat is echt een van mijn lievelingsdingen. Oh my god. Oké, daar is hij. Oh my god. Kijk. Die is kei schattig. Kijk wat er gebeurt. Nu heb je een boze. Is kei schattig. Als je boos bent, dan zet je die op. En als je blij bent, zet je die op. Oh my god. Het is echt kei leuk en mooi. Ze zeiden op internet, was er zo'n reactie dat die stonken. Als die aankwam naar vieze vis en zo. En dat die kapot waren. Daarom hebben we dus een andere gekozen. Deze. En ja, die is echt leuk. En dat is gewoon een poppen, hè. Of ja, simpel dimpel. Oh my god, dit is echt de fijnste fidget toy. En super zacht. Echt waar super fijne stof. En kijk wat er gebeurt. Kijk, zo zit die er dan ingepropt. En dan draai je die om en dan komt die er zo uit. En dan heb je dat hoefje erin. Oké, dit was het dan. Doei, tot de volgende unboxing video. Doei.